Here we go. So ek vir die mense altyd sê, dis jou storie. Vertel het soos jy voel wat jy vertel. Yes, Gus. En dan ek sê altyd vir die mense, moenie terughou nie. Mense weet nooit wanneer iemand geïnteresseerd is in jou storie nie. So vertel hom net soos wat op jou hart is. En geniet so kom hier. Goeienaand, goeiemôre, goeiemiddag. Whenever julle na hierdie video kyk, welkom by nog 'n episode van Wisdom of Solomon. Soos julle weet, hierdie episode word geborg deur ons eie koffie Predestined Coffee. Julle ken die storie. Maar ons wag, Marcel, wag. The champ is here. Daar is wat ek vir jou wil sê met dit. The champ is here. En broer, vir my is dit regtig waar 'n eer om vir jou hier te hê. Kijk, voor mij is het zelf een eer om hier te wees vandaag. Ik kan niet zeggen voor elke jongman en elke jongvrouw, als altijd een eer om die mensen te ontmoeten en als een grotere eer om nog een gemeenschap te praten. Ik is wel het champ, maar het champ van jullie. Het champ van Kloeterswil. Ik kan dat zeggen. Champ, mensen wil dalk nog weten, hoe kan je die man, hij is een champ? Wie het vir hom gesê, hy is 'n champ. Gooi vir die mense voor ons praat van die champ storie. Naam van waar vandaan het hy kom? Basically, ik is van Kloeterswil, of wat ik zeg, Stellenbosch. Mijn naam is Dion Lee Hendrik, zoals jullie allemaal mij kennen. Bijnaam is alweer misschien Fles, of whatever jullie mij noemen. Enig iets is positief voor mij, goed of slecht. Dat is altijd positief voor mij. Hoekom als ik het champ kan ik willen zeggen dat ik van de hardloop nee, niet daar niet. Ik kan zeggen die motivering om niet op te geven niet. En om je dromen te jagen. Dat maakt je het champ. En je weet als je een pans kan vatten, dan kan je een pans teruggeven. Anno is win. Als jij kan, wat ik zei, het champ kan zijn baie goed sê. Jy kan sê het champ in jou skoolweek, het champ in enige ding man. Maar true champion is die persoon wie kan 11 keer val en 12 keer opstaan. Dat is het champ. Maak eens op wie keer je val. Meneer, jij is van Kloeterswil? Ja. Waar in Kloeterswil het je groot geworden? Ik heb groot geworden in Kloeterswil, maar de Liefdestraat, nummer 55. Ik heb currently op een hele paar plekken gebleven naar hij. Ik heb gaan blijven eerste rivieren. Op een jong ouderdom door gaat toepie. Na hij weer in Kloeterswil kon blijven. Toen ik mijn eigen voeten begin van door blijven aan die dorpen. Ik heb daar gebleven al 2 jaar. Na 2 jaar hij kon blijven weer bij mijn pa kon blijven in Primmerstraat. En als ik currently weer in Kloeterswil in Liefdestraat waar ik groot te raken. My hometown, home plek. Ja. Jij het waar school gegaan? Kloeterswil Hoërskool en Kloeterswil Laerskool. Oké, en hoe was hij journey op die school voor jou? Oké, ik kan veel zeggen, het journey op je school. Hij gaat me bij terugvat, maar ik ga veel nou aan. Ik denk bij van de jong mannen gaan relate aan die. Laerskool voor mij was bij een crew. Zoals jullie weten, onze colored mensen, en dat is een excuse. Maar meestal nemen school te gaan met safety boots. Basically was ik gespot geweest. Die was hemden niet elke jaar of zo niet. Maar altijd was altijd schoon geweest. Oude jerseys, groen jerseys, stukken kleren. Ik heb die namelijke schoenen gekend. En ik zou een terrein 3 paar schoenen gegeten. Dat is al mijn schoenen voor die hele jaren. Mijn schoolschoen. Wat actually een safety boot was. Een teken wat ik een rond gaat op het, dat was geweest een golfschoen, hij was een spekkerig iedereen. Ik heb die gehad en mijn hele eerste namelijk was geweest een All-Star, een pinke. Ik heb zelf pink gekozen, eventueel kom je maar. Dat is wat ik gevat heb. Ik kan zeggen, op de laatste was ik bijna gespot. Maar dat heeft voor mij gebreken, dat ik zelf missteken gemaakt. Toen ik op de oorzaak kom met die spotter heb ik weer gegaan. Dat was niet weer die onlie geweest, dat was een nieuwe chapter geweest om nieuwe mensen te ontmoeten.
like een allemaal kinderen ken op de hogeschool, so ik het zeker gemaakt, ik kreeg clean sleeve. So, die nieuwe paar schoolsmogelijkheden heb ik opgepast. Mijn schoolkleren heb ik opgepast. Dat heb ik gekregen, dat had ik waardeer. Ik heb goede onderwijzers gehad wat me gemotiveerd. Maar ook like, ik heb de persoon gehad die altijd daar was voor mij. Van het begin af. Dat was mijn ma en coach Tanya. Ook, zij was ook mijn ma geweest. So, zij het voor mij like zij was hier op de school, maar een man was daar geweest. So, meneer Carsens. Hij was een onderwijzer. Hij heeft voor mij kansen gegeven in technologie. En hij heeft me gezegd, die talent in hardop. Hij heeft me niet zo gespeeld. Oké. Hij zei voor mij, hij heeft talent in hardop. Hardop met eentje. Ja, heb die pad willen bij de school. Ik kom de 6e. Ik zei, nee, ik heb die talent daar en ik ben 6e gekomen. So, ik denk voor mezelf, like, die manier zei aan elkaar, ik moet hardlopen, ik moet hardop. Kan maar aangaan. Maar aan die meantime voel ik hardop passief voor mij niet. Maar toen heeft zijn vrouw mij begonnen onderhoud en voor mij begonnen zeggen ik moet hardop voor alle klap. Ja. En zij heeft mij toen like een onderhouding gevat en laat ik jaardag zeg maar oefenen. Yes. En zo steeds gegaan het. En ik begonnen verbeteren als jongman. Ja. En ik denk wat ook lekker geweest dat het sport bijna lekker gemaakt. Zo training was hard geweest, maar dat was lekker. En dat hoefde uit de moeilijkheid. Zij wil elke dag wil eerst oefenen van de vat je vanuit die verkeerde plekken uit. Zo ik denk dat was ook voor mij een goede uitweg geweest. Zo school was maar up en down voor mij. Ik kan zeggen, school is niet voor allemaal. Maar zodra je het talent hebt van God geeft ja geen talent. Dat zal niet maken een sport is. Dat zal maken boeken is. Dat zal maken iets anders is. Maar zodra je gevonden wat werkt voor jou. Hou vast aan en draai dat je goed maakt. Want ik geloof als je die dankbaar wat God voor je geeft. En je maakt dat je werk uit de dag werk. Zo, dat moet ik zeggen, je talent vat. En zo ontwikkelen wat je zeker maakt, je maakt je altijd. En dan gaan lekker beginnen raken. Om voor mij te gaan draf 10 kilometer een dag, 11 kilometer een dag, soms zo een 1 kilometer een dag, is voor mij een breeze, is voor mij makkelijk. Ja. Voor andere mensen zal zeggen, joh, die dagje. Nee, nooit zo ver. Ja, het heb je elke dag. Maar als je mensen weet, like dat is ik met jou maak. Dat is mijn way uit onze gemeenschap. Maar ook like, omdat ik wel uit die gemeenschap kom, maar ik wil actually talent in die gemeenschap wijs. Dat is de grootste ding. Ik denk, ons mensen, no? Ook als ik voorbij loop en voorbij rijd, vooral in plus wel als baie talent. Maar die gangster is een slikkele zo gauw in. Ja. En dan voel je nog een kans krijgen om te zien wat zijn talent is. Als hij klaar vastgevangen in die gangster is. Zo ik denk onze mensen moet iets draai krijgen. Voel je grip aan die gangster is, grip aan die sporten. Van ik was baie lekker geweest. Van en ik was op de hogeschool. Ik heb in een schelmpje gedaan. Oké. Ik heb in een schelmpje geroep. Ik ken dagen. Ik was daar. Maar wat die grootste ding is, toen hij voor mij greep. En voor mij zei, kom ik ga voor je coach. Ik heb nieuwe schoenen gehad of schoenen gehad, maar de mooiste punt was, dat heeft mij de moeilijkheid te trouwen. En als ons zulke mensen kan krijgen in onze gemeenschappen, wie goed kan zien, die goed kan zien uit de andere mensen uit. En van kan het een beetje ja, kom je mee zien, als die jou kunt, kom draai net iets uit. Maak als hij niks, kan je zeggen niks hoor niet van die kerk, of je niks die niks painter van die wereld, of je niks power. Je weet nooit, even als het een vakantiejob is, ons mensen is te geneigd, ik ga mijn jaartje schoonmaken. Roep bij je zientje wat daar loopt op de straat en roep voor hem, zeven maak mijn jaar schoon. Dit hem te veel met de moeilijkheid houden. En hij gaat ook zo beginnen besef, als ik iets doe voor iemand, zal ik reward worden op een van die dag. En als ik iets doe voor mezelf, zal ik reward worden op een van die dag. Ik denk dat wordt van mij different gemaakt van de andere mensen. So ik kan niet zeggen, als ik op het topic ga van school, was makkelijk. Ik kan zeggen, op het topic van school kan ik zeggen, ik heb mijn ups, ik heb mijn downs gehad. Ik was bijgesproken geweest, maar ik heb mensen in mijn gemeenschap gehad
wie vir my gesê het ek nou in 'n tuin kon werk. Daai is wat vir my baie lekker gewees het. Ek het mense gehad wat vir my support van die begin af, wat geweet het ook ek gaan nie goed daar by my huis nie. Daar is nie sonskyn rose nie. Daar is verkeerde dinge wat aangaan na my huis in. So kom ons draai een seun draai vir hom geryp en as ons vir hom 'n verskil kan maak kan hy die huis invloed om 'n verskil te maak. So daar's 'n klomp goed wat kan gebeur. So as hy deur 'n donker tyd gaan. As hy deur 'n donker tyd gaan, weet net like jy sê die enigste een nie. Daar is 'n wys uit. As jy voel jy moet gejaag. Vra vir jou neighbor vir 'n werkie. Dat is die beste wat ek nog ooit kan besef het vir my lewe. Van toe ek gejaag gesoek het of gejaag nodig het vir brood en staf. Ek gaan iemand gaan beklei vir geld of gaan steel by mense vir geld. My gemeenskap was lekker genoeg om te sê hier's 'n tuinwerkie die only. So ek was baie lekker in hy situasies. Champion mense van jou klere drag, jou skooldrag wat nie soos ander kinders sin gewees het. Dit safety skoene skool toe gegaan. Hoe het jy vir jouself gesê dat gaan nie vir my terugsit. Jy het die support gehad soos jy gesê het, mense het jou gegryp en iets anders in jou gesien. Maar dis maar van ek neem aan as in praat van kommunikasie was dit op 'n later stadium. Laerskool was hy mos nie daar nie. So wat het vir jou motivated om te sê dat nee, ek gaan deurdruk dit gaan nie my kyk 'n man besef na okay, gaan so stel. Okay. Dit 'n enkele ma. Jou ma is jou ma en jou pa. Jou ma support vir jou en 2 ander kinders. Jou ma kom van die werk af en hy gaan werk in iemand anders huis. So wat gaan jy doen om nie vir haar te ontstel nie? Om seker te maak, ek is hier 'n burden vir haar nie. Het ek altyd seker gemaak, ek het vir my ma gejaag vir die skool. Ek sal altyd my plan maak. Ik zal alleen mijn ma plaatsen voor schoolkleren niet. Dat is wat ik weet, dat moet laten werken. Soms mensen ook kijken, ons als mensen als het gewoon te zeggen, maar jouw ma werken. Maar jouw ma het bals moeten betalen. Je moet pas even jaken aan dat je de geboortekost had. Ik kan niet zeggen de honger gaan slapen ooit. Alle was het pap die aan, millennial pap die aan. Ik heb die honger gaan slapen. Dat is het eerste ding wat ik kan van dankbaar is. Ik heb het dak op mijn kop gehad. Mijn ma is zeker gemaakt als het dak op mijn kop. Ooit, ik slaap in een Wendy House, maar was het dak op mijn kop. Dus ik kan dankbaar voor je is. En het mooiste ding is, ze was lief voor mij. En van ja, wat ik gekregen heb, toen zij nog geleefd, is heeft me een behoefte gehouden. De eerste keer toen ik heeft me een behoefte gehouden, was dat ik mijn maat op te gaan. Okay. Niet omdat ik was die gejaagd geweest. Ik heb in ieder geval, ik ga niks houden. Man gaan. En die feit, hoe kom ik niks houden, is niet omdat ik wel niks houden. Ik heb die gejaagd gehad. Maar ik denk ook wat mijn maatse keer het zo interessant gemaakt voor mij loopbaan. Ook voor mij was geweest. Imagine jouw ma en jouw pa. Zij werkt voor ons al 3. Was 4 maar ik kan maar zeggen 3. Dan moet ik even nog mooi denken voor ik die ene zeg. Van het kan een beetje moeilijk uitkomen voor andere mensen. Maar ik heb na school, na hogeschool. Ik heb de hogeschool klaargemaakt, let's be honest. Okay. Ik heb de hogeschool klaargemaakt. Ik wil hogeschool klaargemaakt. Mijn maat me laat de hogeschool los op graad 10. Dus zei ze, ik wil mijn school los, gaan college toe. Ik heb mijn ma gevraagd hoe kom. Maar te beginnen is het niet oké. Als ik college toe ga, dan kan ik gauw gaan werken. Okay. So, tijd was dat nog geen recht op mijn leven niet. Ik heb nog geen recht gehad bij te doen. Ik heb gehad, maar nog geen recht niet laten zitten.
college met toe aanvaar. Ik was bij Boland College. Ik heb level 1 gedaan, level 1 en 2 gedaan voor house en retailing. Okay. Dus we gaan in die winkels gaan werken. Ja, Op ja. zakjes gaan pakken en stuff. Dus dat is waar we aan de retailing gaan. En ook lijken om mensen te raken een dag. Dus ik ga toen naar house en retailing. Van dat is al wat ik kan krijgen op mijn ouderdom. So, ik studeer even 1 jaar, 2 jaar. Het derde jaar, toen vond ik mezelf oefen. Van mijn maatje me aan. Ik vond mezelf oefen, werk en studeren. Dat te gaan voor een hele jaar, dat was mijn moeilijkste jaar van mijn leven geweest. Ik denk, als andere mensen denken, alle leven is moeilijk, ne? Allemaal verwacht die stukje. Je moet achter je stukje bijbestaan. Je moet van haar school nemen voor je college te gaan. Als je bij de college komt, is het klaar, moeg. Maar nu moet je nog klaar bij de college dan meer gaan werken. En als je klaar gewerkt is, daar moet je nog gaan oefenen. Zo ik het een het leven gehad, toen ik nog tijd heb gehad, een paar jaar leven. 2017 en 16 was hectiek voor mij geweest. Ik weet niet hoe mij te beschrijven. De beste ding wat er ooit gebeurd was toen meneer Kaas en vrouw naar mij terugkomen. En ik was bij haar geweest met jullie. Ik ga nog veel laten andere mensen ontmoeten. En toen ontmoette ik voor Coach Zaak van de Rinsburg. En hij zei toen voor mij, jullie, we gaan je veel laten werken los. We gaan veel salaris betalen om te oefenen. Ik was like ik zal het recht waarderen. Maar hij zei maar, ik kan niet 10% voor oefenen. Maar ik zei voor hem toe, maar ik heb die matrikje. Ik heb nog kaart die huis in de ritme gestadi. Hij zei van me, maak die cursus klaar. En toen is matriek aanschool. Die mensen betalen me aanschool matriek. En ik heb klaar gemaakt school. Alle betalen me aanschool matriek. Alle letterlijk betalen ook mijn ITI college, om haar college te gaan, mijn massagecursus betalen. Ook mijn bezigheidscursus was allebei ook betaald. So even mijn coachingcursus, level 1 en 2, alle dat betaald. Al wat ik me gegeven als wat ik het. Ik ben de beste persoon die ik heb gegeven. So misschien ja, als een wijze sport kan dieren opmaken. En een persoon wat interesseert, ik wil hem mee werken. Ik wil hem dat doen in mijn leven. Hatup. Otra sinya hatup. Kaustanya is bij je goed in hatup. So, ik heb dat gevat. En ik moet zelf zeggen, die persoon zijn woorden wat ze aan mij gepraat van ik herinner het vat. Ze gaan mijn beste geven. Ze gaan mijn beste. Al bij tijd. En ik zei mezelf, Kaustanya erbij goed van mij gepraat. Die mensen geloven mij. Alle betalen letterlijk mijn salaris elke maand. En alle betalen mijn school gaan allemaal goed. Dus zo, wat kan ik doen om niet alles te disappointen? Ik heb die 1 keer teruggaan naar Roep toen. Ik heb die 1 keer teruggaan naar Drang toen. Ik is vandaag 28 jaar oud. Ik was nog 1 keer in de klapje. Nog 1 keer. Ik weet een klap binnen. Ik kan dat zien. Op movies. Mijn maat gewerkt bij Mastic Boer. Daar was hij met Mastic Boer niet op. Mijn maat daar gewerkt. Hij was de enige klap wat ik aan geweest had. Mijn maat te gaan halen. Maar ik was nooit een enige andere klapje. Niks klaps aan die topcel kan ze kind van mij niet. En daarover voel ik bij je trots. Tim, ik heb nog redelijk gepraat met een Anna al. En zijn vrouw doen research bij scholen. En een van die hoe kan ik zeggen, issues wat opduikt, dat kinders in gangsterisme gaan. Ja. Is dat daar zich geld in. En dan sê hulle maar, hulle gaan maar naar die drugs verkoop. Hulle gaan maar samen met die drugbaas of gangster ou loop om een paar centjes in je huis in te ploeg. Jij heeft die call gemaakt om te zeggen dat, kijk je, mijn maal is onder druk. Ik mag liever die school los, ik mag gaan werken. Hoe het jy nie daai call gemaak want die dinge was hektiek. Jy het nog self gesien, jy maar 2 werke. Jy het hier alles op die skool. Maar jy bly nog steeds gefokus dat somewhere along the line as jy het nog gesê ook, jy wil nie 'n burden wees vir jou ma nie. Glad nie. But jy het skool gegaan, so daar kom fondse en allerlei goedes gaan daarmee gepaard. Ja. So saam in jou mind en moet dit ook vir jou gesê jy maar die
waar gaan my ma die geld kry, want ons moet daarna toe gaan. Het hy kolle gekom vir te sê, man, ek gaan maar makkelijker liever kyk om my ma te support. Kijk, hij heeft opgedaagd aan mijn kop. Hij is als een jongman daar in je kop gekomen. Zo, hoe mijne begint het? Kom, ik ga even een makkelijke story vertellen, hoe mijne begint het. Zo, ik was bij een sport geweest. Zo, en hij had een raakje bij je kwaad voor mij en zo. Zo, wat ik ga maken, nou, waar mijn oude mannen, mijn oude vrienden, het gaan ze grotere vrienden. En dan heb ik gespeeld samen met kindertjes. Oké. So basically, op de oude van 12. No? Dus speel ik nog samen met de mensen van ik ben van 8 jaar oud. Oké. Zie je nou? En toen hij kennis matriek raakt, dus speel ik nog steeds eenmaal en was ik al klaar in te gaan. So ik denk, dat is waar ik het eens gemaakt heb. Ik heb vroeger notice dat is verkeerd. Dat is recht. Zoals ik me ga met mijn mensen, ga ik ook zo like. Ga ik ook zo is. En daar is wijsheid voor alles. Maar kom ik zeggen, daar is hoe mijne begint het. So, ik is een kleiner mannen gespeeld. Maar ik heb ook van die patten van de wal zo nou en dan. Hoe ik van die patten van de wal, ik het gerookt, gereserveerd, ik het gedronken. Om geld aan te krijgen, als ik hier een week bij iemand anders is, dan zal ik, hij was zo breed nog je onder geweest. Hij was nog zo breed je onder geweest. Niet waar zo breed nou zit, hij was aan de andere kant geweest waar die trein zou zitten. Waar hij was zo breed geweest. Zo achter bij zo breed, hij was zo boksen hij terug hier. Ik heb daar boksen gevat. En neem ik daar die scriptje uit. Yes? En eigenlijk ik gevat daar, zal ik voor mij gekopen wat ik wil geven. Zo, ik denk ook like, wat ook goed was, hij was geweest. Was ik jou bij meer werk geweest. Zoals ik vandaag, als ik 2 keer na school boksen en garageerd. Dan heb ik jou gemaakt voor die dag. En ik denk dat is wat voor mij like, een difference gemaakt van de andere mensen. Ik kan zeggen, als ik moet kiezen tussen arm en rijk, nou, kan ik zeggen, als makkelijk om te zeggen, ik rijk, broer, alles. Als makkelijk om zo te zeggen. Van in meestal, hoe stap jij in je problemen als een multimiljonair? Gemakkelijk. Nou? Maar ook like, de lessen wat armheid voor je leert. De lessen geeft je like, alles wat je krijgt, alles wat je hebt, je gaat het waarderen. En als jij vorige week, had je het nog meer waarderen. Zo, hoe ik het ken, zeg het gebleid. Niet van, ik het jongere man, ik heb niet gespeeld. Maar ook like, ik het scripts en regie. Waar hulle gaan samen met de andere mensen om goed te gaan stelen. En ik verkies om mijn naam nog zwaarder af te nemen. Zo, ik liever die pans gevat. Zo, mensen van mij kennen, no? Paar mensen kennen mijn gemeenschap en ons wie van jullie was scripts en regie. Maar ik liever mijn naam nog af in de modder gedrukt om scripts in te geven. Als om samen te uit zo met daar naartoe om iets de mensen te gaan stelen. Zo, ik kan ook zeggen dat is uit weg geweest. Zo, als je scripts in ging, voor andere mensen zal het een scanner is. Voor mij was het geweest dat hou voor mij weg van die persoon af die nog gaan stelen. Ik heb scripts in ik kan het zien trots ik het scripts in regie dat het toen met zo mis gaan stelen. Sam, je praat van je master af. Wat ouderdom was jij? Zo, mijn maat afgestudeerd op 2016. Jij was dat hè? Ik was altijd, was ik 19. Dus jij op die college? Oké. En hoe was dat bro? Dat was mij die heavyste gevoel ooit. Die ding wat ik aan het doen van mijn ma was gemakkelijk zoals dat. Die dag was normaal geweest. Ik ken het nou nog zoals gisteren. Die dag was normaal geweest. Mijn ma heeft voor de heel eerste keer niet op een zondag gaan werken. En om weet, als je een vrouw op een zondag gaan werken, is het recht iets. Mijn ma had er werk op de zondag. Mijn ma keek doorgaan. Ik was like een... mam, wat zit mam ze niet kijken? Mijn ma lachte me, nee, het was normaal. Ik dacht, ma, het kost gemaakt. Ze was op en af, rustig en zo. Die avond op terrein zo, 7 uur. Mijn ma voelde een beetje ziek, ik schreef waarom. Ik zei, oké.
Ik denk niet, maar het heb een beetje ziek geraakt. Als al mensen een beetje verkouden. Ik ga leed toe. Mijn maag leed toe een hapelijkje in. Maar ik kreeg toen een hartaanval. Zo. Ik was like een verbaasd. Maar gewoonlijk is het maar like een aardvark kijken om zitten geweest toen. Oké, ja. Zo, hij het voorin gebeuren al. Zo, ik was al used to it al. Maar die keer, ik ben maar hartaanval gekregen. En dan met de maag was jong, mijn maag was net 30 en mijn maag zit uit. Zo. Zo, dat hij uit is oud, kreeg mijn maag hartaanval. Mijn zuster gaat toen samen, mijn auntie gaat toen samen, auntie Nuklin, mijn auntie gaat samen, en mijn ma's boyfriend gaat toen samen, naar het hospitaal toe. En ik denk, oké, ze komt zeker weer later terug huis toe. Dat is hoe oorstig gewoonlijk moest nog kind. Maar gaan naar het hospitaal toe, ik leed door mijn pit, ik speel naar het op mijn phone. Hij was nog fire, ik heb van ik het mail, is het touchscreen gekregen. Dan was hij, mobiel tablets. Oké. Dus, maar ik was bij je geweest. Zo, mijn ma toen like een hospitaal terug gaan. En skielik hier een jaar of 4. Ja, mijn zuster van mij. En mijn auntie, joh. Mijn zuster zei, jullie willen iets zeggen, maar eventueel zeggen. Ik zei, zeg van mij toe. En zij wil lief mij zeggen niet. Ik zei van, Christa, zeg van mij alsjeblieft. Zij zei van mij, ons ma is mee, ons ma gaat afgezeerd. Ik like net, maar het zien we aan je hart vannacht beginnen kloppen. Je oor is bloederig, mijn oor is bloederig, mijn koppijn gaat zo toef. Ik onmiddellijk, op bij oomlijk zei van oké, bij je dankie. Ik kan nog steeds niet geloven, maar oké. Ik haal toe asem. Ik tekst voor coach Tanja. Van ze was met mij ook voor mij geweest. Zo, ik zei van coach, mijn maat afgesterven. Piava 2 keer. Ze commerciële oomlik was hij af. Hij was een jaar van ze afgereden. Ze kon aan mij tussen mij trekken. Ze heeft mij wil ik haar boos slapen. Ik zei ja, ik is fijn. Op bij oomlik besluit ik ga nog aan huis lopen. Dan moet je dus jaar weer aan. Ja. Ik ga naar het op niet beren. Zo. Het is donker. Maar tijd was ik waren we donker het is niks. Ik heb daar een keer een train 3 of 4 uur gehad. Ik weet hoe lang ik gehad heb, maar ik was zo'n train lang daar geweest. Ik ben een train teruggekomen om 12 uur in de middag. Toen kom ik terug. Zo. Kom ik daar aan. Toen zei ik, oké, ik voel oké nou. Ga ik naar mijn zuster toe, mijn babyzuster. Ik denk, was het die van niet, zal ik terugkomen toe. Maar ik ga toen aan haar toe. Zij slaapt nog steeds gaan niks af. Ik zei toen van, like, ik ga naar de school toe vat. Ik ga naar de school toe. Ik zei toen voor die juffrouw, nou, voor de juffrouw. Ik kon zet mijn zuster niet zo. En hij is toen waarom is het maar geweest, 8 uur. Ik zei toen voor die juffrouw, als maar nou naar afgesterf. Ik weet nou, die kan mijn zuster daar ook niet. Maar ik zelf al 2 uur al. Zei hij, je gezien, hij is natuurlijk recht. Hij was die Chris juffrouw. Zij toen verstaan, ik heb haar toe gaan halen weer naar hij. Maar mijn hele dag was omgekraapt geweest. Ik praat van, eventueel nou nog om te beschrijven, ik denk niet dat ik wens het aan voor enige mensen niet. Ik denk dat dit mij ook bij steker gemaakt van, vandaag had ik meer van mij, maar ik had het voor. Zo. Ik denk ik heb geleerd om een negatief te vatten en een positief te maken. Dat heb ik gemaakt over jaren. Zo ik heb een negatieve denk gevat. En dat is mezelf wel. Tim, wie in jullie familie doen ook atletiek? Zo, in mijn familie, zo mijn pa is ik atletiek gedaan. Oké. Ik zal je weten van, want ik was eigenlijk door geboren. Oké. Zo, maar ik weet like in mijn familie, als nou een persoon wat nou op een ouderdom begint te doen. Ik denk op naam is André Meijer. Ik begin eraf. Ik afrig nou mijn pa zei Jensien. Ik richt nog voor me af, dan stel ik eens in. Zo, zij goals eenvoudig hebben we onder 2 minuten te vragen meter voor volgend jaar in het begin van die baanseason. Terwijl ik oefen om Zuid-Afrika record te breken in 2000 meter. Ik kan nog wel 2000 meter mijn leven gehad. Oké.
So, maar ik heb al 1-5 gehad op al. En ik weet precies hoe van ik me laat heb om de record te breken. Oké. Dat is dat. Maar zover ik kan zeggen, is onze gemeenschap in meer talent. Ik heb al bij mensen genomen. Meer talent als mij. Oké. Maar omdat alle gemeen met die verkeerde mensen, dat is het probleem. Dat is de reden. Alle moet niet mengen met die verkeerde mensen. Mensen is verkeerd of dingen. Maar alle moet niet verkeerd verstaan. Ik kan zeggen, ze wat goede mensen. Als je verkeerde vruchten vallen, dat is wat gebeurt. Ja? So ik denk, als goede kennis, goede atleten, goede mensen. No? Maar omdat hulle ommengen met de verkeerde mensen. En hulle krijgen verkeerde inlichting. Dat is ook om hulle niet vorderen. Coach, jij praat van je pa, van je jonger dat je mensen in je pa daar in je journey van je jongheid. Was hij tegenwoordig daar? Zoals ik en mijn pa, ons Carlos Bond begint 3 jaar terug. Oké. Herbond. Mijn pa was hier bijna voor mijn kleine leven niet. Dus ik kan zeggen, mijn ma was een enkele ma. Wat mijn pa houdt net, die wel houdt net is, hij heeft me nou en dan, ik heb mij samen als een week teruggevat op een naweek. Wanneer ik kan. Dan gaan ik samen om. Zo, hij heeft me niet geld gegeven als hij omdat mijn pa is. Hij heeft me geld gegeven, want ik een week voor die geld. En ik denk dat hij het ook voor mij open mindset gezet. En tot vandaag toe kan ik zeggen, ik heb de hele paar goed geaccomplished, niet die hij. Ik kan zeggen, ik is een atleet. Ik is een masseus. Ik is een coach. Ik heb hier van allemaal die goed is. Ik is een sport eetman level 5 heet ik. So ik kan sport eetman doen. Ik is nog karel bij Boal aan college geweest om aan eetman te gaan. Er is nog een paar goed wat ik het niet vergeet. Oh ja, ik heb gehouden in retail level 2 in level 4. Hij was in zo'n bankers gaan werken. Dan heb ik ook gelijk een idee waar ik mijn eigen bezig wil beginnen. So, daar is het klomp wat ik al klaar voor mij geaccomplished. En daar ga ik nog meer accomplished. Van ik geloof, ik kan nog elke dag iets niet leren. En ik wil een dag wel ik een paar jongmannen vat. Niet één, een paar jongmannen vat. En zei, hier is een werkje. Hier doen dat. Ik denk ik ga veel die cursus leren. Van als bij opportunities, die zit nog bij meer opportunities. Die jongmannen van vandaag bij meer opportunities als jij nou op omlak. Als mij op omlak. Yes, precies. Weet je, Stellenbosch hogeschool heeft de bierse wat weg. Dat is dat we Stellenbosch zelf, hogeschool of kan je bij enige andere school ook gaan en dan? Ja, dat is Stellenbosch school. Oké. Stellenbosch hogeschool. Yes. So basically, als hij graad 7 is, dat is nog veel. Als jij graad 7 is, graad 8 is, en jij doet sport, jij hebt de kans om een beers te krijgen waar je letterlijk betaalt om school te gaan. Sure. Jij krijgt je schoenen, jij krijgt je kleren, jij krijgt je boeken, jij krijgt je kost, je slaapplek, jij krijgt alles. Allemaal waar je gaat school en doet sport. En je wordt elke maand, als je die volle beers krijgt, krijg je elke maand omtrent, ik denk het is nog aan. En meestal hij is op je school. Even wacht maar, je die voor jezelf. So, ik denk dat is een goede opportunity. Wat Ilana gestuurd voor je mannen. So, daar is currently nou amper 100 atleten op je programma. Oké. Ik denk Stellenbosch man ze weet van het programma. Maar ik denk die woorden gaan te stadig uit naar hulle toe. Of naar die ouders toe. Ongelukkig moet je kind daar blij. Al blij in Stellenbosch en gaan op je kosten slapen. Maar ook, je moet denken, als hij slaapt, hij blijft uit de moeilijkheid. Yes. Verstaan je nou? Je krijgt niet kans om moeilijkheid te gaan doen. Hij is op een school waar hij blij. Hij is omringd met mensen, met dromen. So, als hij omringd is met positieve mensen en wat groter dromen heeft als hem, zal zijn droom ook waar worden. Definitely. En ik denk dat is wat Ilana gemaakt heeft. En dat was het begin in Oostbanen.
En hulle ons experience gehad en hulle begin ook met die klein manne. So ek dink hulle is baie suksesvol daarmee. Hulle het nou omtrent 2 atlete wat oorsee is wat op die program was. En ook like wat ook hulle suksesvol maak is almal wie actually nou haar werk het almal op kursus gesit. Even vir my op kursus gesit. En nou kan ek sê ek gee terug aan wat sou aan hulle vir ons gegee. So daar is baie opportunities vir die jongere spannetjies as vandag. Ik denk die meeste me verkeerd verstaan niet. Ik denk school en oorsgemeenschappen is onrechtvaardig. Oké. Ik heb mijn redenen ook moeten zeggen. Allemaal je opinies. Ik kan zeggen, de goed wat alle tijd het voor jou geleerd en voor mij geleerd, leren nog steeds aan voor de jongmannen van vandaag. Maar technologie groeit bij de kant. Ik denk je alle van de oorskennis na begin leren van computers graad 9, graad 10 af. Dan kan je computerklas lopen bij de lagere school, bij de hogeschool, sorry. Maar bij die bij school, je kunt beginnen van graad 8 af tot een graad 12 om zeker te maken het high skill. Alhoewel, je kunt alle skills 1 keer leren en hulle try zo inbouwen op een technologie in. Om zeker te maken als je kunt klaar is met de school, dat je kunt niet gaan werken in een winkel. Verstaan? En ik zei niet eens kan om in die winkel te gaan werken of zo niet. Van hoe moet je geld maken of zo'n way maken om geld te krijgen. Ja. Maar ik denk ook like hoekom ons school onrechtvaardig is alle voor mij voelt het soos we vandag gaan die groot meren alles is om ons kinders te beschermen. Maar dat maakt ook je kind recht voor hoe kan nou zeggen jy maak hom seker hy ken die 4 hoeke. Verstaan? Dis verkeerd van ons skool. Hulle maak jou reg, ek sê vir hy 4 hoeke waar die different skole waar ek nog gaan visit het al. Hulle sokkerveld sit verder as hulle skool. Hulle winkel as jy op die skool, hulle moet letterlik uitgaan om by 'n winkel te gaan. Hy different soorte tras. Verstaan? En hulle maak seker in 'n manier maar hij actually jou kind zijn mind heel different. Die mensen trash om mij om winkel toe te gaan en om terug klas te komen. En als je kind hij kan leren, kan je kind op je college zoeken, hij kan een college gaan makkelijk. Ja. Ik praat van een college, ik praat van university. Van op je university gaan alleen voor zeggen, je moet in die klas een visie. Je moet daar visie. Het is je responsibility om te gaan. Maar alleen maken we letterlijk niet groot. Ik geloof in onze gemeenschap scholen maken we niet veel groot om te gaan werken en om in die dorp te gaan werken om zakjes te gaan passen. Ik ken baie mensen wat goed is in sport en wat baie goed is in technology. Maar moet hulle vandag zakjes pakken. Hoekom? Omdat ons kwalificatie aan matriek zet voor ons kan een goede week vallen. Al gaan ons even met Holland College doen. Dat zet voor ons een positie om een goede werk te krijgen. Maar hier is kom je van een andere school af, dan krijg je een different positie. Maar van de reden, die systeem, die mensen, het systeem is al zo gemaakt al, dat je van een kleren school afkomt. Dat is wat je kent. Je weet niet hoe om naar 4 hoeken te gaan en in de lijn te staan. Van dat is wat je hier maakt. Je moet letterlijk in de lijn staan. Je moet letterlijk dezelfde goed leren wat je 10 jaar terug leerde. Ik beloof jou, als je even een dagse kunt vragen, dat is nog niet 2025. Ja. Dat is goed om te weten, dat is baie goed om te weten van geschiedenis. Zoals hij nou een kan vragen van Hitler. Dan gaat hij kunnen zeggen wat is Hitler. Ja. Van hier bij Oost-Laarschool. Hij vraagt om van het boekje Witness Case. Hij gaat kennen van Witness Case. Ja. Ik van die boeken, maar hij kent hij. Maar dan gaat hij voor hem nou vragen, ken je die nieuwe boek van de Reizen niet? Ken je die aan een nieuwe boek? Van is baie nieuwe goed wat uitkomt. Yes. Maar ons school is stak in die oude ways. En hulle wil nie nuwe ways vir ons leer. Ja. En ek dink dis ook het signs wat hulle moet maak in ons gemeenskappe. Van ek glo nie like dat wat hulle 10 jaar terug leer hulle nou nog vir ons kinders. Maar hulle doen nie dieselfde aan hy kant nie. Hulle doen dit way differently. Jy gaan nooit dieselfde boeke kry wat jy laas vorige jaar gekry het nie. Ja. Jy sal maak dieselfde handboeke kry.
Maar as daar altyd 'n update is in die handboek wat sê die boek gaan waai en daar is iets beter by. So ek dink as net baie onregverdig wanneer kom by ons gemeenskap in die skole. Ek weet nie hoe jy dit voel, maar dat is hoe ek voel waai. Kyk, jy sit my nou op 'n hele dinge different mindset want ek het ook my persoonlike opinie soos jy nog gesê het. Ek het ook 'n persepsie oor die curriculum. My curriculum, ek stem nie mee saam hoe die curriculum nou moet gaan nie. Want net soos die geskiedenis storie dat Jan van Riebeeck se stories nou disclaimer, nou disrespect. Dis nie meer bedoel vir ons kinders nie. Ons kinders ken nie hulle roots, hulle weet nie waarvandaan hulle kom nie en dis waar hulle losdraak. Ja, ek sê nie jy moet vashou aan die verlede nie, maar jy moet ook weet waarvandaan jy kom. Ja, ek sê nie skool is verkeerd nie. Aha. Maar almal verkeerd verstaan nie. Ek sê nie skool is verkeerd nie. Skool is baie goed van wat doen jy na skool? Wat ek sê, hoe maak ek so? Sê my, jy's 'n sportman. Wat doen jy na sport? Dis waar skool inkom. Dis waar jou carrièrpad inkom. Dis waar jy jou studies inkom en wat jy voor geleer het inkom. Dis hoekom skool belangrik is. So skool is belangrik. Ja, so sê is belangrik. Maar waar skool verkeerd is, hulle moet nie vir jou leer om iets reg te doen nie. Né? Hulle moet vir jou leer om vir jou uit te figure. Okay. Kom ek sê soos dit. Jy is goed in lees. Ek is goed in wiskunde. Ek kan 'n bietjie lees, maar jy gaan weer skryf, so lees gaan meer gaan vir jou. Nou, ek wil gaan vir 'n businesspersoon. Daai moet meer gaan vir my. Maar nou vind ek as ek die baie goed kan doen en jy weet jy lees baie goed doen, kan jy gaan in skrywingen. Maar nou laat hulle vir jou klomp ander goed nog baie meer leer. Wat jy vir jou aan saak maak op een van die dae. Hoe van die kinders kan relate meeste van goed wat hulle geleerd op skool kom nie te pas in die groot meswêreld nou nie. Yes, 100%. Kom nie te pas nie. Op die skool al wat ek glo wat te pas kom nou op oomblik is as jy in siekes gaan werk, jy kan 'n bietjie lees. Daai kan jy graad 7 begin doen nou. Jy moet kan somme doen en jy kan goed optel en goed neersit en kan orders vind. Dat is al. Daar is niemand wat wil leer op die skool. Kom ek leer hoe om admin te gaan heeltemal nie. Kom ek leer hoe om 'n besigheid te begin nie. As is sulke goed vir ons mense nie. En dit is wat verkeerd is. Ek dink hulle die skool fokus op die mense, so hulle moet fokus op die mense nie. Ek dink waar kom by die system by ons gemeenskap, nou? As dit meer 'n lieg. Is baie lieg. Hoe ek dit kan stel in 'n goeie woord, so om enige teachers te offend. Teachers doen baie goeie werk. In my oor het hulle doen baie goeie werk. Maar waar die system verkeerd is, heeltemal verkeerd is. Julle leer nog steeds dieselfde goed wat julle van my geleer het vir dieselfde kind. Dit is verkeerd. Julle moet ways kry om vir ons die nuwe goed te leer wat vandag gebeur in die wêreld. Byvoorbeeld, verduidelik 'n tiener, hoekom is dit nie reg om nou 'n kind te kry nie? Sure. Imagine dis hartseer in ons gemeenskap in die tyd nou op oomblik. En hy daar was dit nie so gewees nie. Daai daar is dit different gewees. So jy moet dit seker imagine dis seker. Ja. Jy's 'n ouer. Jy het 'n kind. Ja. En jou kind kry 'n kind. Yes. En jou kind is op die skool. Hoe nou? Hy kry klas waar. Yes. Nou kry jou kind 'n kind. En hy kind is nog 'n kind. Hy kind is maak 15, 16, 17 kind. Waar jy het nie verkeerd te gaan nie. Jy werk. Jy's in jou werk. Sy glo kinders elke dag in die skool in. En gaan huis aan geleer. Waar gaat het verkeerd? Dat begint klaar in 'n manier op die skool. Van die skool leren we die kinders van wat recht in zwangerschap is. Yes. Vandaag is. Hulle sê, hoe kan nou sê, en ook like in die system van as jy 'n kind is, kan jy open. Ek dink jy maar hy se uit hoe hy ook nog gaan. Hy is niks, hy het soveel meer talent as hy 350 het. En dit is verkeerd. Dit is baie verkeerd.
So ek dink waar die skool vir ons faal is hulle leer nie vandag se goed wat reg gebeur vir ons kinders. Hulle leer dieselfde goed wat ek geken leer hulle vir die kinders en dit is wat verkeerd is. Sam, jy spreek al die issues aan. Ja. As jy in 'n posisie geplaas word om sê jy's minister van die youngsters of minister van die curriculum, wat sal jy implementeer om seker te maak dat ons nie weer in dieselfde trend gaan wat jy nog in mense het? So 2 of 3 goedjies. Kyk, as 5 wat kan sê van ek is ook besig om te coach. Nou? So nommer 1 is die eerste ding is kry 'n aktiwiteit wat gestig word na skool vir kinders. Dit is die eerste ding. Okay, ons kan sê dit is klaar daar waar ons sport het. Kinders kan oefen na school, jong mannen en vrouwen kan oefenen na school. Maar meestal na school is systeem opgesteld, no? Wat na school is daar nou een clubhouse waar die zien kan maken om verder leren over wat hij gelooft is wat voor hem werkt. Bijvoorbeeld, zeg maar voor mij nou, no? Zeg maar nou, dat gaat een paar jaar terug. Ik kan na school ik zeg leren om te gaan filmmaking. Stuff. Letterlijk strijd na klasse. Je gaat het doen van dat in jou ze wil extra doen. Ja, wat zijn nou? Yes. So wat dat was school extra geven ons mensen. Van dat wat school geven alle kinders op oomlik. Van strijd na school, na. Kijk, je kan ingaan in precies wat hulle wil doen in hulle leven. Dat is het eerste wat oorsplek moet doen. En ik weet dat het een beetje geld kost, maar als hij kan krijgen waar jy 'n paar mannen van als net 1 persoon kan vat. En vir hulle kan sê sorry. Kom ons begin ons eie clubhouse. Na skool kan ons dit doen saam. Of kom ons sê ons kry 'n paar ouer atlete of 'n paar ouer teachers wat willing is om dit weg af te staan. Na school kom ons kry die jongspan by mekaar. Ons leer wel iets meer. Van technologie is hoe meer ik kan leren, hoe slimmer raak je. Ja. En dat draagt meer kracht als in iets. Van allemaal kan goed van jou wegvat, maar niet wat ze geleerd hebben. Zien? So, als hij kan doen voor zijn gemeenschap, zal het winnen is. Die tweede ding is naviken. Ja, kan navik. Zal ons horen als een jongman sier gemaakt, een jongman gestikt of dan. Ik weet ook oorspronkelijk plekken waar ons bij gangsters met een snap. Nou, dat is niet voor, dat is nou ook naar de politie kant ook nou op omlaat. Als ons naviken, nou, als de politie van Jakenstraat kan je om 6 mensen te vat van Jakenstraat, Oostpatrol. Oost trekt aan ons gemeenschap. Ja. En ook like Oost maakt een regeling op na 11 zoek ons niks jongmannen op de straat. Waar de politie optelt, zeg no questions als die man, ze wordt er slaan over dingen, maar na 11 is wordt letterlijk, hij gaat slapen is, dan is hij komt morgen is. Zo, daar gaan een jongman van die straat hebben. En ook like omdat ons als een gemeenschap meer kracht gekregen om te zeker te maken, ons kan patrol uit. En de politie heeft misschien elke straat 6 mensen gevat. Jullie patrol uit. So jullie kan jullie straat trekken, no, jullie kan jullie direct contacten ons. Om zeker te maken als jullie voor ons nodig hebben. Ons is daar. En niet, like ons bij jou voor jullie kom jullie eerst van die moord klagen doen. Van dat wat ons heet, like hij zal die politieman, die politie bij jou. Alle als een trein, ze 4 meter gaan jou is af. Afvallen mensen 30 minuten om hier te komen. Yes. Maar je kan letterlijk af en open afgaan op het night. En dat is wat verkeerd is aan ons. Zien. En ik denk dat is wat ons moet veranderen naweken waar ons gemeenschap kan samenstaan. Van, dat is wat ons bij en veel. Ons kan niet samenstaan, ons kan niet afbreken. Ons kan samenstaan. En ook like waar ons, waar de politie zo'n regeling gemaakt heeft, of de government zo'n regeling gemaakt heeft, enige een na en zo laat onszelf opsluit. En ik kan morgen zal je dat niet worden. Regardless je gangster is of niet. Bij een risico na jou op je risico. Yes. En ik denk dat je gaan minder mensen op de straat zitten.
100% en ek stem saam met wat jy daar so sê en ons glo dat wie even na hierdie video gaan kyk dat paar mense laat hande vat en dalk is dit nou nie die hele Kloetiswil maar dalk 'n plek soos White City of 'n plek soos Tenenville of 'n plek soos by die Fletse vat hy mense hande en dan begin hulle dan ons glo dit sprei dan uit na die hele Kloetiswil toe. Kyk, op 'n ouer man die dag is nou my storie is nie net vir my nie. My storie is vir julle almal. So as dit net een persoon raak, is meer as genoeg vir my. Op 'n oomblik as ek besig met 'n program waar ek nou volgende jaar 12 atlete gaan soek uit my plek uit gaan soek. Okay. So ek het klaar 2 gekry. So daar is nog 10 spots available. So hy 10 spots gaan 'n volle borg kry van my af. Ek betaal al die interviews vir elke reis. Ek doen jou coaching ook. Ek kry jou klere. Plus ek wou te ry na elke reis toe. Daar is net vir hardop. Ek try nog 'n ander sport te gaan. Nice. Maar daar is die beste wat ek kan doen. Voor nou op oomblik. So soos tyd gaan, sal ek try om my eie span te maak. Ons eie Kloetiswil span waar kan ons het vir Kloetiswil. Maar op oomblik is soveel 3 mense. En ja, ons plek het baie talent. Baie talent. Die probleem is net ons moet nie gryp aan die verkeerde dinge nie. Julle moet gryp aan die mense wie 5 uur oggend opstaan om te gaan werk. Gryp aan die mense. Gryp aan die mense wie wel vra vir hulle as 'n tuinwerkie. Ek sal eers jou so worden. Gryp aan sulke mense. En as jy tannie is en 'n ouer is en jy sien as 'n jong mannetjie en hy sien lekker nie. Vra hoe my alright is. Ek sal maak jou vir met maar gee my weekie vir 'n stukkie brood. Dat sal ook jou. Van ons is te veel ons is. Dat ons te min aan ons gemeenskap kyk. Yes. En as jy draai aan jou gemeenskap begin kyk, gaat die Here agter jou kyk. Sure. Tim, wat is die highest accolades wat jy help? Want ons is nog genoeg controversial nou. Die highest accolades wat jy nou bereik het in jou atletiek loopbaan. Okay. My heel eerste kom ek sê my heel eerste my eerste hoogste punt sal ek wees was toe ek spoorman jare was op my skool. Die eerste keer. Daai was vir my hoog gewees. Hy was op Kloetiswil gewees. Die rede daarvoor is omdat my ma daar was. So daai is my baie special moment. Die tweede special moment was gewees vir my toe ek my heel eerste keer onder 30 minute op 10K in Durban. So ek het 22 gehad op my heel eerste keer. So daai was vir my 'n unbelievable moment gewees. Dan kom ons na my eerste keer top 10 Suid-Afrika. Daai was in Durban gewees. So hy was ook vir my baie nice gewees. So ek was vir 3 jaar top 10 in Suid-Afrika gewees. En die jaar het ek so gegaan. Maar ek had op die naweek, so ek drie naweek top 10 in Suid-Afrika is. Hopelijk try ek om wen. Maar my hoogste punt, als ik kom op nationale vlak, zal het wees, laatst jaar was ik derde op Zuid-Afrika cross country. Die jaar was ik ook derde op Zuid-Afrika cross country. Maar het is een 4 kilometer race. Dat is baie vandaag en dat is op altitude. So, ons oefenen op kustvlak. So, om hard te gaan is een heel different programma voor ons. Dan op die baan kan ik zeggen, ik was die jaar geweest, 8e geweest aan de 10.000 meter in Zuid-Afrika. Dan heb ik ook een personal best van 8 minuten en 2 secondes op je 3000 meter. Op je 5000 meter heb ik 13:50. Dat is 13 minuten en 50 secondes voor 5000 meter. En voor die 5 kilometer op je pad heb ik de schoolrecord gebruikt 3 keer achter elkaar. En dan heb ik ook mijn personal best heb ik gehardloop laatst jaar met 13:50, ook 13:53. Dan Winelands 21K heb ik ook gewonnen 3 keer achter elkaar. Maar ik heb een personal best daarvan 1 uur en 4 minuten en 12 secondes. Dat is alle, yes, dat is zo baie. Oké, dan is het ook heb ik nou die Kaapstad marathon gehardloop.
Ik heb het laatste jaar gewin. Die jaar had ik geen expectations gehad. Maar toen hij mij zei van mij, CP Mike, zit voor die jongen, van Kultuswil, die help of Kultuswil. Dus ik klopt maar 10 keer van de grote mezelf, ik mijn best draai. Dus toen ben ik ongeveer voor de tweede keer achter elkaar. So dat was mij like een unbelievable, en hij is Afrika meter geweest. Cape Town Marathon is Afrika meter. Om met 10 kilometer Pisa te winnen, 2 jaar achter elkaar is voor mij unbelievable. Ik zal even toe zo wagen om het te vinden. Het is makkelijk om de eerste keer te winnen. Maar de tweede keer, als het 30 of 40 kilometers op je is de difference story. Hoe vat jij pressen aan? Dat is ook interessant. En ook like laatst vorig jaar, toen ik mijn story in de wereld gedeeld heb, waarvan ik kom. En mijn eerste movie was met Kijk naar TV. Ja, en die movie naam is Lang Afstand. Dat is een document. Ik denk ik zal die document versturen, link versturen in die movies, daar kan je zien daar. Maar dat was voor mij ook baie interessant geweest. En bij de African Trials wat ik geweest. Om met Afrika span te maken, om overzee te gaan, dat ik in span gemist met 2 mensen. Sure. 2 mensen, en mensen die voor mij geweest. Ja. So ik het gehighlight daar. Ik heb weer die jaren gedraaid. Ik ga eerlijk zijn, al val ik 30 keer, 40 keer, moet je nog 1 keer meer opstaan. Zo ik het weer die jaren gedraaid. Dat is zo goed gegaan. Ik heb gekomen op terrein 12e. Ik kom 8e om mijn span te maken. Niet omdat ik like een stader is of zo. Ik weet nooit hoe je body gaan responderen op die dag. En mijn dag heb ik een beetje ziek gevoeld. Maar altijd ik ziek gevoeld dat ik gegaan. En ik heb mijn best gedraaid. Ja. Dat was in mijn dag. Glad. Maar ik kan zeggen, dat is weer volgend jaar. Ik ga weer proberen. Ik ga naar span maken. Ik is positief gaan naar span maken. Het maakt niet zaak als ik 30 is of 40 is. Maar de goal is altijd Olympic span, Zuid-Afrika span. En ook financially stable te zijn een dag. Ja, je bezig te beginnen. Ja, dat is hoe mijn leven nou gaat. Tim, waar is de hele reis wat je gehardlopen hebt, wat je niet klaargemaakt hebt? Jezus, nee. Nee, ik heb al mijn reizen klaargemaakt. Wat was die difficultste een wat je gesukkel hebt om klaar te maken? Ik kan niet die story vertellen. Okay. Maar de zwaarste reis in mijn leven was geweest. Ik heb nog nooit 21 keer mijn leven gehad. Oké. Ik heb gekend 10 keer in 5 keer. Toen doe ik 21 kilometer reis. Die dag samen met Coastania. Dat was een perel geweest. Ik had op 21 keer klaar. Dat was mijn hele eerste 21 keer. Zo, het steeds stadig klinkt, is bij jammer. Ik heb het gehad op 1 uur en 15 minuten. Ik zal het nooit vergeten. Mijn benen pijn, mijn knoop. Ja, alles pijn niet. Maar wat die reis zwaar maakt, was geweest. De heel eerste 10 kilometers van die reis. Nee, 11 kilometers van die reis. Was opdraan. Is net een paalmonument. Ja. Vanaf die brug af, doet hij dat heel boete bij die paalmonument. Sure. Dat is 11 kilometers elevation up. Ja. Dan moet je te rat op, dan kom je af de rand. Zo voor 11 kilometers heb ik niet geklimd. En als je haar klaar is, dan allemaal ook die afdrand gaan makkelijk is. Ja. Omdat je nog geklimd hebt, is je knie op passeren. Nou moet je afdragen wat op. En nou moet je weten, ik is gewoon aan 10 kilometers. Nee, en toen moet ik 21 kilometer klaar maken. Ik heb het gevoel, ik wil huilen die dag. Ik wil letterlijk huilen die dag. Maar toen ik klaar is, ik ben je blij. Ik was de eerste junior geweest. Dat was mijn eerste 21 keer win ook geweest. Ik was geweest 6 in die reizen overal. Voor mijn oude groep was ik eerste geweest. Voor de eerste junior prijs heb ik ook jaar gekregen. Ja, ik heb daar mijn eerste win gevat. Maar nooit verwacht dat het 21 keer is. Vandaag is ik verliefd op die 21 keer. Als er ooit een reis wat ik nooit zou klaar wil gemaakt heb, zal ik zeggen, dat was geweest ook die jaar geweest, die 21 keer is nog geweest. Ik heb daar ik gehad, ik heb nog mooi geleden terrein 5e, 6e. Zo, die top 10 kreeg jou. Als je het ik in top 10 als ik spel in de top 10 maken, zeg ik waar ik aim voor de top 10 in afval.
Soos ons, soos die reis verder gaan, het 'n kar toe my gebamp te my skouer. Ek het dit was seer. Okay. Echt na het voel ek seer. En dat was die eerste keer wat ek gevoel het, ek wil nie die reis klaarmaak nie. Ek het die reis geëindig op nou 1 uur en 8 minute. Daai was my stadigste 21k vir my stadigste 21k na 5 jaar. Okay. 1 hour uit. En ek het nie gehoop hy ding moet net finish. Sure. Ek was by kilometer nummer 14. Toen vraag ik mezelf, waar is die eindig? Sure. En die eindig zit nog 6 kilometer weg van mij af. Maar ik heb hier opgegeven niet. Ik heb gelopen in die reizen. Maar daar was hij van, ik ga omdraaien nie, of ik ga wachten tot de kar me optellen. Ik maak klaar wat ik begint het. Yes. Maak de zaak wat het is in mij, ik maak klaar wat ik begint het. Zo, als ik veel kan inderdaad wijzen, wanneer ik kom bij, wanneer ik goed taf gaan. Als ook al hij taf reizen wat jouw karakter geeft. Vooral even examens, even mijn werk en stuff, of setbacks in life. Daar je wanneer zo taf gaan in je leven. Dat is wanneer die Heer bezig is om iets voor je te geven. En hij zit wanneer je wil hem vastbijten. Yeah. En die Heer toetst je altijd als je recht voor die blessing wat je op pad is naar jou toe. Sure. So wanneer dingen taf gaan in je leven, maak eens wat je omstandigheden is. Wanneer dingen taf gaan, daar is het wanneer die Heer veel recht maakt. So hij maakt veel recht voor goed wat hij weet recht voor. So als dat je wat ik mezelf vraag, vader, wanneer is het mijn beurt om succesvol te zijn? Wanneer is het mijn kans om in Afrika span te maken? Hoe kan ik die reizen? Hoe kan ik zo vandaag gaan doen? Ik krijg hij. Ik oefen elke dag. Ja. Je zet die werk in om zo te zeggen. Ik oefen elke dag. En ik vraag, wanneer is het mijn beurt? Maar zoals ik begin te beseffen, alles gebeurt op goede tijd. Zoals die Salam Keita Mara toen wij 2 keer achter elkaar gewinnen. Weet je de historie van die reis? De hele eerste keer toen kom ik 13e. Oké. De tweede keer toen kom ik 11e. De derde keer toen kom ik 10e. De 5e keer toen kom ik 4e. En strina toen ben ik kom. Zo hoe baie keer ik terug aan de daan toe. Tot God voor mij het dierbak daar maken. Zodat wij ze ook lekker met tijd gaan. No? Zoals tijd gaan zal het beter raken. So, je weet nooit wanneer jouw beurt is. So, even in een sport en in iets, jouw beurt gaan komen. Meneer waar je Sarah of Clara of iemand wat alle beurt heeft. Alle dieren eer goed gaan, alle dieren eer zijn gegaan. Je moet die mensen zijn respecteren. Van hij weet zelf die moeilijke tijd gegaan. Dat is nog een jouw beurt. God gaan jouw beurt veel geven. Yes. Wanneer hij jouw beurt veel geven, dan moet je het geven met alle 2 handen. So, meneer waar je iemand anders succes ziet. Ja. Focus op jouw succes. Yes. Dat is wat ik kan zeggen. En dat is wat ik doe. Like, ik kwam in de wie van de rest mij is op je omlukking. Ik zit nog steeds die weken. Ik kwam in de wie beter is mij doen op je omlukking. Van, ik is bijna dankbaar voor wat ik nou weet. Van die wat ik nou weet, dat ik een paar jaar terug ga. So, kijk altijd om jou. En dan, een paar jaar terug, ik niet maak die schoenen gehad. Vandaag kan ik schoenen makkelijk krijgen. En daar heb ik 3 paar schoenen gehad. Vandaag heb ik weet hoeveel schoenen heb ik. Zien, zeker problemen. Zo nou heb ik een probleem van, ik weet hoeveel schoenen heb ik. Ik heb er geen namelijke kleren niet. Vandaag heb ik, joh, ik kan niet zeggen hoeveel namelijke kleren heb ik heb te veel. Maar dat is niet om te breken voor dingen, maar bij dierenbraak komt een different tijd. Verstaan? Een persoon die gelopen op en af. Het is de eerste keer op. Dit is dat op gehaald, een spaar gehaald. Dat is wel niet de beste carry, maar dat vat me naar plan B toe. Dat maakt het me een beetje makkelijker om eerst te komen. Ik kan ook zeggen, like, je moet niet kijken naar de wereldse dingen, maar kijk wat je hebt om je wereld te offeren. Van, mijn gift, geloof ik, dat is niet voor mij om daar te doen, maar dat is ook om andere dieren op te maken voor andere mensen. Van, ik heb nou allemaal die contacts en allemaal die mensen om mij. So, wat ga ik doen met allemaal die contacts? So, ik kan allemaal die wat ik geleerd heb en hoe om een goede sportman te zijn en hoe mijn beste te raken en voor iemand anders te leren. En hij kan maak zijn kennis leren en zijn kennis leren. Zodat ons allemaal kan beter raken.
So dat is wat ik geloof. Sam, jy mensen van die volgende jaar vir die 12 leerders of studente, as ek dit so mag sê, vir die beurs. Jy het 2, daar is iemand wat na hierdie video kyk, hulle wil graag deel wees van die movement. Watter kriteria moet hulle met om deel te wees van die movement? Baie mense gaan nou sê, kyk na school en staf. School is baie belangrijk. Let's be honest, school is baie belangrijk. Unless jy nou 'n persoon is wie nou, jy weet, as jy nou hardop gaan, jy nou 'n tip drop, jy gaan nou iets gevaarlik hardop. Okay. Dan sê kom, sal ons werk net op hardop. Maar as jy weet, jy's op die skool, en je school gaan niet zo goed nie. Ik jaag je nu weg. Soos ik voor die andere 2 mannen sê wat ik nou jaap is. Dat is nou baie belangrijk. Jy doen goed in de schoolweek. Zij wat je voor schoolweek gee, moet je voor je hardop ook gee. Zij wat je voor je hardop gee, moet je voor school ook gee. Dat is 50-50. Dat zie de een kry meer aandag as die ander een. Van daar's baie van die atlete wat goed hardop. Ja. Niks schoolweek. Okay. Verstaan? Yes. So wanneer hy persoon injury raak, kan hy niks vallen van niks toe terug. Yes. Verstaan? Yes. Daar is 'n probleem wat oor zit. Ja. So ek kyk na manne van wat wil leer. Jy hoef nie slim te wees. Jy hoef nie kodes 7's te kry op jou rapport nie. 'n kode 3 is meer as goed genoeg. Ons kan werk met 2 ook. Maar je moet verbeter in die kwartalen. En dat is mij baie belangrijk. So ons kyk na schoolweek. En as 'n goed schoolweek baie goed is, nog te beter voor mij. Maar ik ga elke kwartaal wil ik je rapport zien. En dan ga je niet paar van die movement raken. Okay, correct. So elke kwartaal. Sorry. Als jij van mij zegt, je leer, vat ik je woord, je leer. Van, je gaat alweer samen met je oefenen. Je oefent samen, je beweegt samen. Je zoekt niet op je straat. Is of bij je ma's huis, of je krijgt vakantiejob, of je werkt bij iemands huis, of je study. Maar je zoekt niet op je straat. De laatste wat je op je straat is, was geweest na school. Ja. Daar was iemand jouw werk, daar is op je straat, je is bezig om te werken. We staan iPad. De reden daarvoor is, ik heb gezien hoe wat mensen die alle kennis leren. Ons is geneigd als hij wat persoon doodgaan, dan zei alles voor zijn kind. Ja. Dat is niet zo niet. Ons is lieg. Okay. Eerlijk is. Een wat kind, staan 5 uur ogen op. Dan reis je pa om school toe, of zijn maar om school toe, of hij naar bike school toe. Zijn school begint 8 uur. Ja. School begint 8 uur, hulle moet nou hè. Alle skole begin 7:30. Dat maak hulle reg vir week. Straight na school. Daarom hy kan gaan oefen. Ons gaan huis toe. Hy kan gaan oefen. Na oefen, ja, dan kan nog 'n extra klas om te loop ook nog. Ik rede ook om hij weet van ik loop samen met mensen, ik beweeg samen met zulke mensen, ik zie zulke mensen oefenen samen met mij. Daar is kinders wat letterlijk die ochtendschool te gaan, 5 uur ochtendschool te gaan. Dan oefenen hulle na school samen. Dan gaat hulle extra klasse, dan oefenen hulle na school samen. Oma, non pa ko tjaf, omi is op rauw laat. Zeker weer pa 7. Ja. Die tijd toen ik hier naartoe kom, Ja. toen worden hulle opgeteld. Okay. En nou moet je weten, hij kent de hele dag zoals een maaiela daarin. Maar zijn dag wordt er goede dingen aan. Hij krijgt niet kans om rond te gaan zolen voor dingen. En dat is ook om hulle succesvol is van hulle krijgt draai van kleins af. So, als je maar beweegt, je gaat veel vakantiejob krijgen na school krijgen. Of ze gaan leren na school. Je krijgt veel tuinwerk. Of krijgt veel iets om te doen. Maar ons gaan niet bij de huis zitten of op je straat lopen. Die beweging gaat dus stop. Die laatste ding wat oors doen is oefen. So basically, als ik veel afgedropt bij de huis, 7 uur, dan is het klaar voor die dag. Nou kan je gaan leren samen en iets. Maar verder aan, als je ochtendschool gaat, van huis, na je of gaan leren of je te werken, ik krijg voor na die, dan kan je oefenen 4 uur tot 5 uur toe, of 6 uur toe. Dat is klaar om ook met je huis toe.
Ik ga je niet drop op je straat of wat ding. Ik drop je voor je huis. Ik verwacht, ik wil je die aanhoren, maar het lied is geskiet. Van ik heb te veel hij gehoord al. Sure. Zo, om hij te verminderen, ik drop je voor je huis. En je moet zeker maken, is dat hij gaat die beweging niet lekker week voor ons doen. Van ik ga te veel waar je is, waar is jij? Yes. Als jij veilig, nadat ik weet hij is veilig. En ik wil weten is veilig. Ik krijg niet kans als een 28-jaar man om rond te lopen in de straat. Okay. Die winkels rekken niet van ja, maar je plekje. Als letterlijk net opstaan, oefen, terugkom, slaap, maak me recht om te gaan werk, gaan. Dat is alles zo. Die is niet van mij nou een tijdje. En na is dit voor rondbeweging. Dat is hoe mijn leven, als even naviken. Daar is die afnaviken niet. Ik krijg niet afnaviken. Zondag is mijn enigste afdag waar ik voel ik wil heel dag slapen, kan ik eens moe van die hele week. Ja. Maar daar is je afnaviken. Zo Sarah, ongelukkig, of wanneer je Sarah op, hij zit om te gaan pakken niet. En ook like, als hij 10 mensen willing is, je bent willing is om paards op te geven. Je bent willing is om naviks op te geven. Ja. Daar is die tijd voor die niet. Hij gaat uit toen wanneer je ouder is. Daar is baie meer tijd oor voor jou om te drinken op een oude ouderdom. Maar als baie min tijd om een succes te maken van je leven. Pasie. Tim, je mensen nog van die criteria wat hulle moet met social media pages, hoe kry hulle vir jou die hande? Want ik weet mensen gaan niet altijd nommers zien. Kijk, ik ga niet mijn nummer gemakkelijk geen van wel je afklom verkeerde mensen in mijn inbox of zo niet. Ja. Ik kan eerlijk is, ik is een persoon bij je lees op Facebook. Ik reply en laat ja op bij niet. Ik reed ook maar reply te veel boodschappen. Ze gaan in die video in. Je los jouw nummer daar. Je zegt wel deel in die programma. Ik ga mijn eigen inlichting op jou doen. Okay. Ik klik erop, ik doe mijn inlichting op jou. Ik zat zo niet. Ik kijk waar je blij, ik doe mijn inlichting op alle goed is. En met die zal ik voor jou contact. Dat is het. Ik denk dat is de makkelijkste manier. Van als bij ouders wat zeggen, mijn kind is bij goed in dit, mijn kind is die. En dan, als de ouders dat zien, ik wil je dat voor die ouders is, dat is voor die kind. Dat is nog baie belangrijk wat ik nog zeg. Die kind moet het doen. Die ouders. Baie van die ouders zeggen, mijn kind wil dat doen. Maar als die ouders ik zal doen voor die kind. Die kind moet het jou weer voor. Yes. Zoals die kind zegt, ik wil een sportman, dan gaat het weg. Van, dat dit gewerkt voor mij uit al. Ik heb daar lid gehad, om naam was Ronaldo Cornelius. Oké. Ronaldo is die je weet, ik vraag me altijd goed van jou. Zo, Ronaldo Cornelius, ik blij in die vleien. Ice Valley. Ronaldo was een party animal. Oké. Ronaldo Mercedes wil sport doen. Ik heb de Mercedes niet. Strijd. Hij dak gauw en dak gauw en dak gauw. Hoe kom ik hem gevat? Want hij dak gauw. Oké. Hoe ik dak gauw het is, hij zei we sport doen, ik zei nee, hij aan elkaar weer contact, ik zei nee, hij aan mij persoonlijk hij willen doen. Oké. Dus zei mezelf, oké, die persoon, kom ik met draai. Ik ga met draai. En hoe kom draai ze lekker wist je? Als een long run. Uur en een half, hij dan ooit gaat op jou. Sure. En dat als je vandaag in maas is lang. Maar hij heeft ook klaar. Oké. Oké, oh wel laat. Hij was een naam Prompje geweest. Nou, waar ik aan heel is, hij heeft toch gehad. Ja, ik dacht als ik hem zei, naar te praten. Sure. Hij heeft zijn rapport verbeterd. Een mannetje wat is mijn school klaar gemaakt nou niet. Hij heeft school klaar gemaakt. Hij maakt die jaar klaar met matriek op Stellenbosch. En daar hij is wel gebleven. Hij was geweest bij alle scholen uit is wel geweest. Bij de hogeschool. Lukhof, nee? Ja. Ja. Vandaag als man een goede sportman. Hij studeert wat hij wil studeren. Hij studeert wat de school wil hem studeren. Sure. Die man is bij een christen over wat bij je gedronken. Nou, jongen, wat liefst voor God is nou iets different nou. En ook like wat interessant was.
wat vir my uitstaan is, mense het nie verwag jy sal matriek behaal nie. Sure. En spoor is 'n lewe verander. Tot vandag dus ek trots om maak nie saak wat het jy uit op vandag of so nie. Al wat ek wil lekker is wat sport vir hom gedoen. En as sport daar, vir my kan jy kan gee dan te wen. En nou sê Maatje rand of 2 rand te gee toe hy die beers kry nie. Sure. Al wat sy ma te gee is miskien nou en dan as hy miskien mami of 5 randjie vir my of dingie. Maar verblyf, hy bly op skool. Sy kos op skool, sy training op skool, sy klere, skoene, alles kry hy af nie. Al wat hy moet maak is dit leer. En Sy kan bring. sy kan bring, is al. Sy. En hy het gekry 7 op sy rapportie. Hy het begin met, sorry Woudo, hy het 1 en 2 gehad. Okay. Op die laerskool, op die hoërskool. Vandag kry man 5 en 6. Sure. Vandag kry man top 10 in sy klas in. Dat wys my net like hoe sport en de regte mense vir jou kan jou lewe kan verander. En ek dink daai is 'n goeie ding hy. Yes. So ek verwag nie baie van die atlete nie. Ek kan werk met 'n 1 en 'n 2, maar wys my ek kan verbeter. So die eerste kwartaal as jy rapport soek, dan sê ek kom ons werk hier aan. Ons werk na kode 3 toe. As ek sê by kode 3 kant, dan sê ek okay, kom skryf na die tweede kant toe. Van die dag is nou wat ek kan sê ek wil van my aan afvat. Ek gee vir iemand anders waar 'n groter respons is vir jou. Waar meer diere vir op kan maak. Sien, so basically ek hou het by die water vat. Maar nou meer vir jou aan die water dran. So I see how iemand die gaan. Jem, jy het voorheen gepraat van geloof en hoe God die Vader vir jou wy maak op sy tyd. Jy het redelik baie heavy goeies met gedeel van die skool af met jou ma se storie, jou pa wat jy present gewees het in jou lewe nie. Het hy tyd al weer opgekom om vir jouself te sê, maar waar is God dan? Kyk waar ek gaan en worry hy nie oor my nie, sien hy nie vir my nie. Baie keer al, no? Maar julle moet verskoon vir die. Maar ons is maar nie geleen op die aarde, kom ek sê dit so. En God, ons behoort aan God. God leen vir ons maar net vir op die aarde vir 'n tyd. Ja. Dan sou ek sê like die beste om 'n sukses te maak sal van kleins af is. Nie van 'n groter ouderdom nie, maar van kleins af. Yes. En hoekom ek sê julle moet baie verskoon vir dit nou. As ek glo God lewe deur jou. Hy's in jou en lewe deur jou. Soos die Heilige Gees, maar lewe deur jou. So God is wie jy is. God, jy weet God daar soek in die kerkie. God is wie jy is. So as jy 'n goeie mens van binne af is, nou, en hy praat goed van ander mense. Sal hy goed terug na jou toe kom. En God werk deur jou. Yes. So as jy die siel met positiewe goed is invloed, sal jy positiewe goed uitkry. Ja. En as die siel negatief goed dan gee, sal jy goed kry. Ja. En hoe ek daai weet is, nou, as jy nog aan moeilikheid soek met iemand, Ja. as hy nog aan wil beklei met iemand of iets gaan doen met iemand, jy gaat het terugkry na jou toe. Maar as jy na iemand toe gaan en jy kom na 'n goeie hart, hier is vir dit my aan, jy gaan is 'n drukkie. Jy gaat 'n drukkie terugkry. Yes. Daai is so God werk. Van God werk deur ons. En dis hoekom ek sê God is wie jy is, nie wat jy is nie. Wie jy is. Yes. So voel jy iemand sê, maar jy moet kyk om God te dien. Voel jy hy sê, dink mooi. Baie mooi. Yes. Daai wat jy by die kerk kry, kan jy by die huis ook kry. Sure. En het klink maak different vir ander mense. Maar as ek vandag besluit, nou, ek gee my hart vir God. Ek hoef nie in die kerk te wees om my hart vir God te gee nie. 100%. Ek stem Verstaan jy 100% saam met jou. Verstaan? Yes. En as ek besluit, ek wil vandag iets goed doen. En my keer iemand om my sê ek moet goed doen nie. Ek besluit dit mos. Die Gees binne my besluit moet mos. Hy is mos gelukkig so, hy besluit daai. So, en nou die beste tyd om saam God te praat is wanneer jy daar is. Die beste tyd wanneer om saam met God te praat is wanneer jy afgebreek is. So wanneer dinge swaar gaan soos in die badkamer vir my.
Hij was altijd door, heerlijk in die badkamer en goed, ik oefen zo hard en goed, gaan het in mijn way niet. Oké. Dan is het tijd om samen God te praten. Praat met God, hoe kom wat het teruberen samen niet? Wat gaat aan? Wat doe ik verkeerd God? Praat met hem. Praat soms zoals hij zo mee is. Van hij is jouw vriend ook. Praat met hem, zeg hem wat is verkeerd. Hij zal niet maken je antwoord krijgen, maar hij gaat baie beter voelen naar eigen zelfs. Yes. Hij gaat baie beter voelen naar eigen zelfs. En hij hoeft ook niet te gaan, maar hij praat als met hij man. Hij praat, zeg hem, ik kan al doen het onder je kussen. Dat is wanneer mannen doen. Een man nou niet van heel veel vrouwen mensen voor 100%. Hoe zal hij samen gaan staan en heel in praten, wanneer ze lang gaat en praten met zichzelf. Zo hij het, ze praten met God. Ze zeggen wat je problemen, ze zeggen wat je wil. Van nou God weet al klaar wat je wil voor je het weet. Maar die ding is, hij zal te veel geven voor je en hij gaat voor ons. Hij zal voor je leren klomp dingen dat gaan voor je voor ons. Hij kan maken een blessing van millions naar je gemeenschap toe pad is. Maar omdat jij niet weet wat je zo zwaar krijgt, wat God zegt, allemaal jou vat en het rondgooien. Zo nog jou tijd om een klomp geld te krijgen. Je moet eerst leren voelen om te struggle, zodat ik een beetje geld kom te verdienen. En dat is ook om ik zeg, om samen God te praten. Hoef je in de kerk te wissen, maar God is wie hij is. Ga in de kerk toe, ik zeg niet verkeerd in de kerk. Ga niet voor die woord, ga niet voor die blessing. Maar die grootste blessing wat ik ooit voor zelf geef, is praat samen met God zoals hij elke dag kost eet. Sure. Hij is wat je moet doen. Je hoeft niet de kerk te praten met God. Je hoeft niet hier te staan hier bij die kerk. Ja. Dan heeft wat zo heilig is. Zij genoeg soms. Ik ga eerlijk is, hij dan niet, zij doen ook negatief soms. Niemand is perfect behalve God. En als hij perfect is, maar ze jagen in die kerk is. Sure. Ik ken mensen wat meer heiliger is als je persoon wie elke dag kerk gaan. Sure. Hoe kom? Van die tanden wat kerk gaan, kom praat ook heel goed tussen. Van andere mensen, of lopen gewoon met een negatieve mindset. Of je nee, van nou kom ik in de recht plaats van bid voor die kind. Of like dan moet je het weer dieren doen, maar ze is een kerkvrouw. So, dat is ook om ik zeg, je hoeft niet kerk te gaan om je Heer te dienen. En je hoeft niet kerk te gaan om mijn bondheid met God te. Van God leven jaken van ons. Als je van God zoekt, maak je operatie om. Je gaat hem krijgen. Hij gaat je niet antwoorden bij hetzelfde ogenblik. Maar hij gaat je zo veel beter laten voelen. Weet je hoe voel je als je aan God praat? Is hij lang daar gaat en ze gaan naar je zaal of is in die badkamer en ze praten met God. En ze zeggen, klaar. Je voelt zoveel beter. Hoe komt? Hij gaat zo uit samen, hij gaat praten. Zo, wanneer je voelt, je ook samen kan zwaar. Sport is veel of werk kan zwaar. Hij weet waar je nou zakjes pakt of goed doen. Je voelt je regisseer, je lager van goed optel. Of je gebouwwerk is zwaar. Ons wit is zwaar. Ons verstaan is zwaar. Als bij mensen daar gaan. Allemaal gaan die difference zwaar, difference scenario's. Ons verstaan is zwaar. Maar nou, God zal hij veel laten doen. Als hij niet weet is voor jou niet. Hij is nummer 1. En hij zal veel die hij laat hier gaan. Als hij niet weet, kan het handelen. Zo hij heeft het zwaar gekregen. God heeft veel regie. Hij wat zwaar is. God hij op het zijn niet veel regie. Nou, maar hij wil eens hem zwaar krijgen, maar hij maakt veel regie iets groter. Verstaan? En dat is ook om ik zeg, ons is te geneigd om gek mensen op te houden. Ja. Maar je moet echt leren wat je het een succes maakt van hij. Van nou, ik krijg een man wat rijk is, maar hij is er zo'n die. Hij krijgt een man wat arm is, maar hij is piks gezond. Maar hij wil leven wat hij man is. Hij man wil niet gezond is en die man wil niet rijk is. Zo als een different point of view ook. Zo je moet baie denk wat je zoekt in de wereld. Van zoals Elon Musk. Ja. Allemaal kan Elon Musk is de rijkste man in de wereld. Yes. Maar hoeveel kennis hij man? Hij man het klom kennis. Denk je, hij man ook zo baie kennis heeft. En dan krijg je als baie mensen wat baie rijk is. Ja. Maar wens elkaar gezond is in de wereld. Of hulle wens als baie mensen wat baie famous is,
Maar als je een dag waar een paparazzi achter je Een normal life het. Ja, zo voor je andere mensen kritiseren. Dan mooi. Yes. Dan baie mooi. Dat klonk aan maken pan, die wist kunnen het. Bisa even aan kos. En dan ik kan maken fik to you make it. Zoals ze ze glimlach op je gezicht om om je moeilijkheid af te schoppen. Toen iets zei, fake it to you make it. Sure. Maar moet niet laat mensen weer afbreken. Mensen is hier gemaakt om iemand af te breken. Wat ik baie nog doen is, wanneer mensen achter jou praat, nou, maak een zaak een sport, want er probeer een sport op. Want ze goed doen, nou, praten van jou. Als ze slecht doen, praten van jou. Ja. Dat is een oorsleven, dat is een daily life ding. So, wanneer mensen achter jou praat, wees blij. Van, is die topic. Oké. Is die headline. In midden van hulle praat achter jou, so is klaar, stap voor hulle. Verstaan je? Is klaar, stap voor hulle. Van, hulle praat achter jou, hulle praat niet in je gezicht. En hoe je weet nou, hulle kan met iedere sportman gepraat het. Van iedere businesswoman gepraat het. Hulle kan praten van die rijkste man op je aarde. Hulle zou wachten over jouw leven. Dat is even jou klaar, je stap voor hulle. So, je moet niet slecht voelen als mensen van jou praten. Voel geëer. Vat dat als een blessing van hulle praat van jou. Sure. So, je moet altijd zo het vat. Dat is hoe ik like een comment vat. Ja, een comment is goed voor mij. Slecht of niet slecht, het is goed voor mij. Ik zal net vat in, oké. Ja. Ik kan maken daarvoor beter, oké. Zo en zo. Maar de mooiste part is, je moet, ja, een comment meneer kan een prijs. Ja. Van, zoals ik gezegd in het begin, als jij niet een pans kan vatten, meneer pans vatten, meneer pans geven. Ja. Ja, dat is het dan. Tim, weet je nee, zoals ik jou voorhin gezegd heb, dat is voor mij een groot eer om voor jou vandaag hier te hebben. En ik krijg, om een beetje context te geven, ik krijg je pa, dat is 6 maanden terug krijg ik je pa. En ik praat samen met je pa in die dorpen en ik heb nooit geweten, dat is je pa niet. Want ons het in dezelfde, waar ik groot geworden in Eikenstraat, dat hij geblij skynsoor kan ons. Ja. En hij zei toen van mij, hij breekt toe in jou. En ik zei, is dat jouw kind? Hij zei, ja. Ik zei, Dion van, kijk niet. Hij zei, ja, hij is beleid. Ik zei, joh, Dion, weet je wat, krijg je nummer. Ik moet dan nou met hem praten. Ja. Dat is ik me zeggen, die grootste ding nou, als ik heb wel bij van mijn pa gepraat in het begin van die story. Ja. Nou? Maar als je gehoord hebt, zoals ik zei het, vat je goed wat je kreeg leren uit. Mijn pa was wel daar in het begin. Maar wat hij gedaan heeft, hij niet was. Hij heeft me geleerd om klaar te werken. Verstaan je? Ja. Verstaan. En nou, mijn pa heeft me gejaagd gegeven, ja, man. Ik moet samen gaan werken voor mijn zakje. En dat is voor mij de vriend gemaakt van die andere mannen. Ik heb beginnen besef, zoals ik dat kan doen, dan kan ik dat krijgen. Ja. En voor dat is ik meer dankbaar als om dit geld te krijgen. Zo, als jij vandaag een kind hebt, en je kennis, nou? Ik zeg niet je kunt betalen iets te doen. Maar ik zeg ook, je kunt dit geld. Leer om manieren om zelf om je way te krijgen. Zeg om, als je dit doet vandaag, als je maakt een kleine reward. Dat hoef je geld te wisselen. Dat kan maken, een ding wat je lang kan zoeken. Maar at least, dan weet je zal van Jan of Pieter gevraagd, no? Of iemand gevraagd om jou iets te pijn. Dan betaal je hij persoon. Nou, hij heeft jou kan je gecijferd. Als je kinderen geeft, als hij het kan doen. Zo leer je kind een paar goedjes. Zo wat hij kan succesvol zijn in het leven. Want op een van die dag is, ons allemaal leerlingen. Op een van die dag is, je moet je kind iets achterlos. Maar alles je kan achterhoeven om zelf te werken, is meer dan goed genoeg. Meer dan goed genoeg. En ik denk, dat is wat ik voor dankbaar is voor mijn pa. Hij heeft voor mij geleerd, van een jong ouder maar van, werk voor wat je wil. Sure. Je gaat het niet zo krijgen. Ja. Werk, als je iets wil, werk ervoor. En dat is wat ik voor dankbaar is. Zo, voor iedere ouder arbeid te kan. Als je iets wil leren, leer om te werken voor iets. Niet om geen zak jou geen oors mensen de gauw voor kunnen
als jij pay, hier is voor jou 500 rand in de staf. Moet je doen niet. Wat hij doet voel om iets te voor te earn. Van hij gaat, nou als hij jou wat hij kreeg, is zijn ogen niet zo gaan krijgen. Ga je ook spanderen zoals dat. Nou? Maar als hij werkt voor zijn eigen jou, zal hij weten hij tijd gegeven voor die jou. Hij tijd opgeofferd voor die jou. Dus ik ga het niet zo opgooien. Niet. Ik zou maximaal 15% wegzetten. Ja, en ik kan van de andere als iso ik het is, iets dat je hebt. Oké. Iso ik het is. Zet jake dag op, jake maand te houden eraan. Oké. Dan koop je een app, koop je 6. So dat is een text-free app. Oké. So een app, so jake maand, als ze 50 rand moet je dan moet je weer tekst trekken aan. Oké. Daar als je bankvisa betalen. Dan kan van eigen jaar kan je shareholders kopen. So basically koop een stuk van, kom maar zeggen, jij wil McDonald's zien. Oké. Dan koop je misschien 1% van McDonald's. Hij is 1% van de company. Yes. En je investeert in die company, ja, kan maar nog niet eraan. Die company laat je 5%. Die 5% is misschien hier werken op een of andere dag. Kom maar zeggen, ik begin nou, 10 jaar van nou, als hij 10% wat jij gekoopt hebt, bij je plek. Als het werkt 500, 600 mal. Oké. Van het is zo op je. So je gaat naar je koopt een paar C's bij een paar company. Van die maken pricing drop soms en gaan op soms. So ik zeg ook, je gaat nou koop van een shareholder af. Je beweert elke maand betaalt je future zelf. Zo moet niet denken aan je spaargeld daar niet. So dat is even bijvoorbeeld aan ons maken als mensen. Je moet, als je die app gebruikt, nou, wat is dus dat elke maand betaal ik mijn future zelf. Van één dag aan je aftreden van de week af. Eén dag aan je niet meer sportpersoon als je. So je betaalt aan jezelf voor de future. So je betaalt jezelf elke maand iets. Maar eigenlijk als je groeit, van je koop van de companies, different companies, koop je shareholders. Die shareholders, op een moment dag wanneer jij voelt dat je nog genoeg procent gemaakt, no? Dan vat ze jij terug. Dan verkoop ze je shareholder aan dezelfde plek. Dan krijg je jou. Dan heb jij misschien niet spanderen bij even, let's say voor 5 jaar, je spandeert 5000. Van is het gewoon wat hij weer zet. Ja, ik hoor jou. Hij heeft 5000, omdat hij gaan wisselen different plekken. Ja. Dat is over een paar jaar. Sure. En wat kan je doen met een eigen jaar over een paar jaar? Verstaan? So, ik kan zeggen, als je slim is, nou, je kunt werken, maar leren om te sparen nou al. Leren op een klein oude om te sparen. Als je nou kan leren sparen, dan gaat je future baie beter ook gaan. Sure. Tim, baie dankie vir jou wysheid. Jou kop, jy het die regte kop op jou skouers. Jy's grounded. Jy's 'n eyster. Jy het wilskrag. Ek het nie woorde om dit te compare met die wilskrag wat jy het nie. Jy gee nie om nie, maar jy fight vir die regte ding. Ja. Broer, ek wil vanaand vir jou weer eens baie dankie sê dat jy kom sit het, dat jy kom deel het, dat jy oopgemaak het, dat jy gewillig gewees het om 'n sessie met ons te hê wat ander mense vir ons miljoene rande sal gevra het. Kijk, als je één persoon kan inspireren, As hy. nou, dan is mijn werk klaar gedaan. Van als je één persoon kan inspireren, dat is wat ik wil. Iedereen iemand aan mij oefenen. Ik wil hem beter als mij in de rat op. Middag ik wil hem beter als mij als een dag. Iedere jongman, ik wil als je in sport gaan, hè, en jij is met de rechte mensen. Ik hoop hier beter als mij. Veel beter als mij. Dat is wat ik wil. Maar jij moet het voor jezelf willen. Daar is het dan. Jij moet het zelf willen voor jezelf. Zo een dag als jij zegt, ik wil zoals Dion Lee als een dag. Ja, als lichaam is ik te wees. Maar je weet, ik weet van die ogen af tot die aan toe. Zo wees beter als mij een dag. Sure. Wees niet beter als mij een dag. Dat is al wat ik geef voor die mannen. Tim, ek vra vir die Vader dat hy
vir my iets moet gee om vir jou op die pad te sit, 'n stukkie brood. En voor ek na die stukkie brood toe kom, ek het normally teams vir die episodes wat ek doen vir die maand. En ek skryf, laasweek en Vrydag skryf ek hierdie goedjies neer. En dit kom, wat by my opkom, kom from the heart to the head. Of from the heart to the mind. En your heart persuade your mind. Ons is normaalweg, dink ons met ons mind, en dan overpower dit dan ons hart. Ja. Maar nou is het vice versa. Ons hart overpower ons mind. Die Bybel sê ook dat, of die woord van die Vader sê dat hy vernuwe ons denke, nee? En hy verander ons gedagtes. En wat jy vanaand kom sê oor jou hart het vir jou gedryf. Ja. Deur al hierdie goed. Ja. Dit het jou gepush, dit het jou mental kapasiteit, het dit op 'n ander vlak gevat, wat 'n mensie kan gedink het jy sal dit reg kry nie. En daarvoor wil ek vir jou onder. En ek kry die skrif gisteroggend, kry ek die skrif, dit kom uit Jesaja 40, nee? Dis Jesaja 40, sê 26. En die skrif lees as volg: Lift up your eyes on high and see who has created these heavenly bodies. The one who brings out their host by number, he calls them all by name, because of the greatness of his might and the strength of his power. Not one is missing. Broer, jy was nog nooit misgekyk deur die Vader. Nooit. Hy het jou altyd by die naam geroep, hy het jou geklein, jy is syne, want hy het vir jou gecreëer. En jy het daai, hoe kan ek sê, perseverance, om deur te druk, want jy weet wie jou source is om vir jou krag te gee. Ja. As jy alle jong mense wat so dink, en wie hoe groot en hoe massive, dit is wat jy vanaand hier kom sê, dat die jong mense gaan aangryp wat jy sê, 2 of 3 in 'n straat in, lei na 'n community toe. Jy het dit so mooi vir ons kom skets, waar jy sê, dit word geleid van die onderaf boontoe, waar die kind sy male gaan overpower. Ja. Of sy pale gaan overpower, want hulle het iets niets kom leer, en dit gee daai krag in die huis in. Broer, ek is dankbaar vir wat jy het, die wysheid is op 'n ander vlak. En ek glo die jong mense moet dit aangryp. Dis my wens vir hierdie episode, is dat hulle moet aangryp en die beste van maak. Dalk nie as hulle nie atletiekie, want vanaand net gaan oor atletiekie. Ja, gedink. Dis hoekom ek sê like ek is bekend vir atletiek. Ja. Nou? Maar daar is so baie veel wat ek doen. Wat mense is aan weet nie. Ja. En dis wat my heel uniek maak van ander mense af. Like, as jong mense my altyd my vra of advice, word ek so vinnig geraak en staf. Ek dink dat is net elke dag oefen. Okay. Nee, glad nie. Dis elke dag waar jy jouself kan sê, ek gaan, ek sal. Sure. Dis die dag wanneer jou bene pyn, die dag wanneer jy voel jy wil nie meer nie, die dag wanneer jy voel ek het genoeg het. Daar is die dag wanneer jy moet opsou. Sure. Daar is die dag wanneer jy actually moet nou doen. Van, kom ek sê vir julle maak, is iets, elke persoon kan die eerste 300 meter van haar doen. Maar die regte atlete wie haar dit, en wat deur pyn en lyding gaan, en wat deur omstandighede gaan. Ja? Hy atlete is die mense wat hy laaste 3 kilometers kan hardloop. Sure. Daar is die mense wie oor hulle heen kan trap. Jy hoef nie te wen die race nie, maar die beste atlete wie ek ken, kom deur poverty en staf. Sure. Hoekom? Van hulle weet hoe is dit daar om swaar te kry. So, ons almal van ons kan 100 meter van haar toe. Ons almal van ons kan 'n kilometer van haar toe. Maar nie almal van ons is gemaak vir dit nie. Verstaan? Maar ons almal gaan deur iets. Maak nie saak as jy ryk, arm is. Ons almal gaan deur iets vir dit. Ons almal dis hier waar is. En as jy net kan vra jou maatjie langs jou, sê okay vandag,
hoe gaan het met jou? Sure. Daar is baie meer wat je nog ooit gedoen hebt. Als je het die kan doen, dan is de wereld beter. Van, je weet hoe een andere persoon voelt. Dus ook om ik een serie, als een ouder of een jongman kan zien, je loopt een jongman voorbij. En de zien hij lekker, of hij lijkt lekker, maar manchmal is ook smaal van enige ding. Ja. Vraag hem, wat niet maken werken niet, wat denk je niet. Kom doen dat voor mij voor die dagen. Of van alle dingen die je om zelf moet beginnen. Geef hem een koos. Of jij niet koos hebt, geef hem een Bijbel first. Geef hem iets te zeggen. Daar gaat hem bij meer betekenen. Hij gaat voor hem wijs, dat is iemand die omgeeft van mij. En dat is hoe je persoon nader aan God beweegt. Dat is ook om ik kan zeggen, ik was baie lucky met mijn gemeenschap. Mijn gemeenschap heeft mij, ik kan nou zeggen, het moeilijk gehouden in manieren. Verstaan? Al het geweerd lijken, als ik naar auto ga, je gaat die vraag voor kosten, je vraag voor week. Sure. En dan, bij omlag heel of mijn week, dan krijg ik wat ik nodig heb. Ik zal nooit krijgen wat ik wil niet. Yes. Ik zal krijgen wat ik nodig heb. Yes. Zo op een manier, of zo snel op oomlik, jij gaat niet krijgen wat jij wil niet. Alles wat je zoveel gekregen in je hele leven, is wat God weet nodig. Dat is wat ik weet. Maar ik kan maar rijk of arm, is alles wat je krijgt op een oomlik, dat God weet nodig. Je gaat nooit krijgen wat je nodig hebt. Wat hij wil niet. Zeg nooit krijgen niet. Ja. Je gaat krijgen wat God gelooft als recht voor jou, nou waarheid. By all means, God weet, dat is nou recht voor jou. God, even wanneer goed verkeerd gaan, daar is het niet verkeerd gaan in de Heere zijn oor niet. Hier is iets wat ik nog weet. Nou? Gooi. Ik was laat geweest voor een massage. Ik moet naar kleding gaan massage. Oké. Op bij oomlik jaag ik me in die kar. Maar nou is traffic hectic. Oké. Ik moet stil staan in traffic. Ik voel die kar kan niet los in dat om te gaan massage. Man te weten. God heeft traffic zo gemaakt. Als ik 3 minuten vroeger rijd, dan stampelen voor mij. Verstaan? Ja. Zo even als hij vastgevangen in traffic is. Daar is een reden ook om hij vastgevangen in traffic is. God houdt veel vast. Nee, wacht eerst. Is het nou je beurt om te rijden? Zo, soms moet je God weer kunnen te manieren. En die persoon was lekker niet doodgestaan over dingen. Voor ons. Maar dat is een ik heb een paar minuten vroeger gereden. Verstaan? Yes. Zo, ik wens ook op andere mensen. Verkeerd verstaan niet, maar soms als God veel laat maakt voor het ding, maken we eerst vroeg voor iets anders. Zo. Zie je? Zo moet je hoe God beweert. Zo moet niet lekker nog claimen naar hem man. Zo. Vat hij mensen woord. Ik zeg niet meer wat hij wil leven voor niet. Moet je het verstaan niet? Moet niet denken, hij meent het op wat hij wil leven. Alle jaren gaan gibbel zo op God. God wil leven in de week en zit daarvoor. Moet je het verstaan niet? Of, ik wil een wereldrecord bereiken, maar ik ga niet morgen niet zo draven. Ik mag 6 weken in zitten. Ja. Dat gaat niet gebeuren wanneer ik het wil niet. Yes. Maar gaat gebeuren wanneer God wil ik het zeggen voor. Verstaan? Yes. Daarvoor ik kan maken de reis, ik kan maken een recover gaat het morgen. Maar God zei nee, ik kan mijn hoofdfocus maar gaat niet morgen gebeuren. Sure. Dat gaat ook 3 jaar gebeuren. Dat gaat ook 4 jaar gebeuren. Wanneer ik weer deze recht voor het. Niet omdat je niet focus genoeg was, maar je mindset, je hart, je liefde voor het of iets was niet die recht voor het. Dat is die dan. Sure. God gaat nog geven wanneer je weet dat is recht voor. Je moet niet opgeven. Dat is al. So dat is geheim in die dingen. En die leven en ik denk dat is geheim. Dat is een grootste geheim. En enige ding wat je wil doen. Dat is het geheim. Tim, weer eens broer, baie dankie. Sterkte met elke ding wat je gaan aanpak. Sterkte met die droom wat je gesê het, Olympisch en allemaal die 2000 wat je wil doen. Jou records, jou personal best wat je wil doen. Sterkte broer en ek glo aan alles wat jy in jou hart en het en jy gee dit vir die Vader. Hy sal dit vir jou uitsorteer. Jy ken dit, ek hoef dit vir jou te sê nie. Ek remind jou net daaraan. Ja. Hou net aan. Jy het dit vir ons kom remind. Hou net aan. En jy kan my accountable daarop. Hou my accountable. Nice, ek love it. Ek love it. Sê hou my accountable. Jullie het gesê hy doen. So hou my accountable op. Ek hou van challenges. So ek hou myself accountable op. Nice. So is reg. Is reg. Tim, jy's 'n blessing vir ons. Broer, love en hy persuasion soos jy gesê het dat jy heavenly body is
wat op hierdie aarde vir 'n tydelike tydjie Ja, gesit word. ek is But weer iedereen nie. ons is eternal beings deur die Vader. So Definitief. broer, sterkte. Met jou journey, sterkte met hierdie storie met die kinders ook. Sterkte met jou coaching. Whatever jy gaan doen, ons glo jy gaan dit 'n sukses maak. Ons glo dat die goud gaan afgewerp word deur die proteges wat jy besig is om te stig. Definitief. Dis almal wat hy hart het om terug te ploeg nie. Is nie almal wat hy hart het om te sê dat okay, ek glo in my gemeenskap hè. Jy het dit, maak gebruik ervan en course. ons gaan jou accountable hou. Of course, baie dankie man. Dankie man, dankie. Dion Lee, die champion, was op Wisdom of Solomon. Ek sê dit weer, Dion Lee, die champion, is op Wisdom of Solomon. Julle, dit is ons tweede gas vir From the Heart to the Mind and to the Head. Hierdie ou is 'n eyster. Hou hom dop. Hoor wat ek julle sê. Hou hom dop. Ons gaan nog hierdie man baie ver sien. Julle baie dankie dat julle ingetune het en gaan in vrede in en geniet die festive season. Kyk mooi na jouself. Geniet dit, maar kyk mooi na jouself en ons gaan mekaar definitief in die nuwe jaar sien hoe ons die dinge weer op 'n ander way weer gaan aanpak. So ja, blessed festive season vir almal. Gaan in vrede in en be jolly. As hy, Cham, is dit geniet? Of course. Jo, Dankie, bro. Dankie. Sy is 'n rockstar, bro.